Kun je nog liedjes zingen? Ik hoorde er niet bij, volgens mij. Doe eens liedjes zingen. Cheris. Shari. Goed zo. Wat goed van jou. En jij dan? Ben je blij met je cadeautjes? Ja. Ja? Maar luister eens, die spulletjes zijn van de speelkamer. Ja. Alleen die mogen hierin, maar Kun je nog iets liefs voor mama zeggen? Mama, veel lief. Ja. Anthony dan, kun je nog wat liefs voor mama zeggen? Wat zeg jij? Mama, veel. Mama Vie. Zeg maar love you. Oeh, dat was bij de beuk. Oh, die was inderdaad bijna naar de beu. Anthony, doe maar niet meer.